Dat we bar vanaf Post 0, Esquina Kruiskade, Peaks in California, Imsabi in Sodo, Nestokots Compton Latour, Goodfellas Natonji, Ducky North Society, Tovenaar Zee Akanaal, de bus, pick-up, truck en taxichauffeurs, de leerkrachten, verpleegsters, crashmedewerksters, de comité interieur en uiterieur verzorgers, we dis. Na een decoloog, afgestudeerd van decologisch faculteit, gespecialiseerd in die decologische wetenschap, master in decologie, EGG, gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig, gezellig gezegd, in UAG-programma. Tapadek. Wel, im gebereken taki, den gebod die u ben kisi. Die Moses ben krengo tapa bergi. Daar ben komen te wane colleg wa lessen a volksmuziekschool uit. Tak ano in wa agustaat we tang. Gado mek de regels. En gelukkig tak toen uno be ab DNA wa noso. Wa man be kanga wa initiatief. Wet fukenki a gebod dat toe. Maar im gebereken tak, gij zult niet doden. Ja no tigri if wan tigri go onti naf nyang. Mij zoet wasma, yo nyameng. I okro wasma, ga je de persoon kunnen opeten? Nee, daarom ik een regel na. Gij zult niet doden. En dan ben je toe in een animal farm. No animal shall kill an other animal. Is dat later dat schrift kenki. Voor de mensen die het boek Animal Farm hebben gelezen. Zo. Reynold G. Grant is op de zitting van maandag veroordeeld voor de moord op zijn ex-partner Mona Lisa Maynard, gepleegd oktober. Ai boy. Sabatori, je kan je nog herinneren. Taka boy, boyke, zoon van Mona Lisa. Ik op tv-actie. Heeft iemand mijn moeder gezien? Sabator dat het toch zo. Hij kreeg 25. Chowski. Chawa kalender ama go teleram. Vaseline ano je kong zo. Reginald Grant is veroordeeld voor 25 jaar gevangenisstraf en de okanga Noah Bogbog. Im geberekend taki. Afhankelijk na 30 de man bij een nakamang, maar onder aftrek in tijd in voorarrest aan de soort staan dat jongen maar zeep zijn na konden. Sana zeep sa. Dat nou werkelijk atori. Kantonrechter stelde dat de man bekend had dat werkelijk aan mijn yoghurt vrouw. Dikke Willem zegt aan mijn yoghurt vrouw. En dat hij het lichaam van die vrouw in brand had gestoken en daarna aan mijn collega uit, want eerst aan mijn be onken. Baka die azoon voel. Mona Lisa bij taxibedrijf kom je de haikisi mooi boy. Dat de haikisi mooi boy, de zoon van Herman, dat de politie gaat te over voor sporen maar op eerst aan mijn tak. Hij weet van niks. Maar baka dat hij. Dat consens rammel bigge teken, consens fong. Dus dan man kon de haikisi mooi boy, go pe, aman beplica ho gratified en zoet fire, die ade destinisi. Jammer tak zo aan tori kon gebeuren, maar me gi alla den dames asandis mee. Elke familie heeft een neef waarmee je niet altijd wil praten. We adeten je ook wel op je massa en je hebt een fair gevoel. Melde een neef of de neef dat hoor op je sentiment in die zakata. Hey, kon je me vroegen, want ama ze begrijp je dat we elkaar een familiaire dekking. Begrijp je zo? Want je leest haar tekening en Volvo, Saritori, maar gij zult niet doden. Decologisch bekeken. En dan omens maar en mek om mijn berekening tegenwoordig. Want if je nou jera tori van lening plafond. If je nou jera tori van staatsschuld. Dat je nelibi tapadek. En mi saptaki. Tanga afro say sera fruit dape abrasea steps komperstraat. En schreef volga tori tak. Zij sanga leningen plafond zo. We arkisie. Luister, hoor, begrijp, kijk en staver. Aan het woord, Hardeu Ramadin. Die met een eenvoudige berekening van berekening gunu. Met ook Sabrina, tak na kontenel, na alleen len libi. En met de matron die brie, suma best Singapore dat jong. Alleen len libi.
We Arkisie, luister, hoor, begrijp, kijk en staan voor. Tap 29 januari 2019. Dat is maar leendert naar Exim Bank. Wat monitor voor 15 miljoen US-dollar. Trump we bedoel. Voor de aanschaf van waterpompen. Je zou toch 2 emmertjes water halen en een paar emmertjes pompen. Want dan heb je een pomp dat Dorothy Kabalebo, u hebt me u onthou. Lek van meneer Hardeu Ramadin geeft aan. Dat is er op 12 maart 2019. Ja, na 7 jaar die zwetaki. Dat is er 30 miljoen US-dollar geleend. Dat na voor beheers a crisis. Dus eigenlijk, just refereren dat in 2019 ete, wat monitor leendert voor 30 miljoen Trump US-dollar, omgezet in SRD naar 240 miljoen, je weet toch maar, gewoon voor het gemak. Zo. Maar dat aan ook bijten. Nee, unekba, nee, betekent dat unekba, anekba, aitalen guanga langa teka anekba, aitalen den dala anekba, en de len guanga langa, de len guanga langa, want in gebreken tap 23 september, dat is maar leendert van 11 miljoen US-dollar. Zo, dollar. Dus zo, dat is een loba SRD. Dollar geleend, dat na die melkcentrale, want you know, André, je merk moro. Bakroes heeft niet want na kouwen beren, moro. Je begrijpt toch, want een bakroes heeft wat worden betaald voor de dappe. Om mijn money lenen, no, maar bakroes heeft dat niet, dat nero kokrantes moro zeep zangen de man. Zo, mi ook tawa money bakroes. Je leest haar tekening en volvo. Dus dat is berekend taki. Na, in a her monitor die de maar leni. Want is dat alleen len libi. Zo. Ik kom het aan op 241 miljoen Trump US-dollar meer bedoel. Zo. En hem berekend dat na meneer Hardeu Ramadin met een eenvoudige berekening. En toen kwam meneer Abdul uit de kast. Oh, wacht even. Nou, volgens mij berekenen, Tori. Daarom bepaalde man bij actief zo in oktober. Werkelijk. Dus niet nou, volgens mij begreep wat de vraag bij lijkbaar. U bent als zogenaamde partijvoorzitter of een kandidaat. Sabi een stageloper kan dat. Maar wat een stage voor een voorzitter in een partij. Je weet maar nooit. Maar kan dit daarom werkt het niet. Nou, volgens mij kies zo zingen schrijf. Maar Arkisi, luister, hoor, begrijp, kijk en staan voor. Naar zeggen voor meneer Hardeu Ramadin. Dan werkelijk u druk over alle de monitor die leendert. Want Arki in Apoku sa de man besingen over alleen len libi. En mek de man rond die dibri. Dat de man sa besinga Apoku betak. If you aleni no go len na mi. Go len na bank. Isabi tok so. Want bank ap voer money. Maar Arki no. You yere mi akba. Tak de man leendert wan monitor na bijna alle de bank te kom met VCB. En toen de man pot gelukkig schoten naar de Rossee. Hoe bescherm de man voor VCB. Want als de man go len na monita de man dat nee. Is een risico van het vak. Maar Arki, zie. Luister, hoor, begrijp. Kijk, en staan voor. Lek van de besingen in haar tune. Go len amoni na a bank. Maar dat ageert lek nou noede. Hoe kon je remia tak a monitor die de mij go leendert. Het wordt niet geleend bij een bank. Maar dat hoe dan? Zo. Wat hebben ze je allemaal in Suriname geleerd over een geldschieter? Tegen woord geldschieter krijg je direct groeilichaam. Want Oppenheimer is niets anders dan een geldschieter. Dat na meneer Hardeu Ramadin. En melde UNO en allemaal sabi. Geldschieter, nee laf, grap, maar de siki bakamoni. Laf grap, maar dat de siki bakamoni. De man laf, de neem grap. Tanga you pen passer de mij ook. Nee, des maar sabi toch. If you de tap dek, if you libit tapakad. Je moet nen tapu. Dat je sapsana een verschil tussen een geldschieter en een bank. Dus Oppenheimer, na gewoon een geldschieter, ze alleen een monitor en hij past tegen een rente voor 9,5% rente. En hij eviteert alle de monitor dat betalen we per jaar. Volgens een berekening van meneer Hardeu Ramadin Mekki, dan betalen we 10 miljoen US-dollar. Dat komt op 83 miljoen SRD aan rente per jaar. Zo, en vergeet niet, Oppenheimer is een geldschieter. Zo. En wij schieten het geld niet nou. Zo, we Arkisi, luister, hoor, begrijp.
Kijk, en Stanford. De ma actie doen meneer Hardeu Ramadin. Tak uyere a probleem. Maar sana a oplossing wanda if you probleem ook kon de mi probleem. Dat u ma losse op fos a komoro extreem. Naar zeggen voor meneer Hardeu Ramadin. Dat in 1992. Dat Guyana. De ma zei liep let nou see. Bij op a sem probleem. Toen heeft de toenmalige president ervoor gekozen. Om een reis te maken naar al de schuldeisers. Om aan kwijtschelding te vragen. Of om te kijken hoe ze die leningen kunnen herschikken. Want alleen Libi ben podjitis ref in probleem. Dus daarom meki. Meneer Hardeu Ramadin geef aan. Tak no de. Nanga de wallo monitor sa eleendert. Da abgers leki a monitor ne pot in a productie. Want im geberekend dat you can lend the money to work with the money. En alla de man tapastratis Sabrina. Dat if you mankeer wat money en you waggie naar een taxi broko, dan kan je wat geld lenen om een gearbox te kopen. Je kan geld lenen om een radiator te kopen. If a cooling plaat van bus Libi in de steek. Nee, je begrijpt, je bedoelt toch wendel i verstaan. Dan heb je geen cooling plaat, dan moet je het verwisselen. Via kan kombaka tap. Dek voor kon zoeken sentiment zo. Dat want taki, je mek wan payman voor een productie. Maar je nog kalender voor bij een iPhone die als schatje is don tapa klapstoel. Het is chef, je verstaan me toch zo. Decologisch bekeken. We mino sap efs ma barding. Maar ik schreeuw ze bij deze. Kersten voorzichtig. Want die me Mario Clarence, oké, una bem tja Clarence, daarom is het fout gelopen. Ugwa koroni en mi go zoeken of bij Bakru. Ze hebben niet, oké, ik weet het, ze hebben niet voor ons verkocht omdat we met Clarence waren. Ze hebben de man berekend, niet al wat de man vriend is erg. De man op de Igi Bakru een film die toch de man komt bij Bakru. Te begrijpen? Maar oké, maar dat kan de Bakru aan de mor. Ze hebben koroni na Bakru, koroni bij Bakru Mario no bedraait op. Ze hebben dat hij heeft niet eens eentje van zichzelf gekocht, begrijp je? Maar me waarschuw dem afkersten. Voorzichtig aan het man naar bergi daarbij. Want hem geberekend tak de berg en dollars taki. Uno loopt den body en uno acceptering zo. Ze zullen het niet accepteren. Want uko Jeremia, dat was heerslepende kwestie de. Tussen de plantagebewoners dat in de berg en dal. Nanga kersten die de vertegenwoordigd door de afkati Limapo. Ze vindt tak nou de man libatan tumsislo. En dat zijn guanga langa. Want hem geberekend taki. 10 jaar terug. Dat is maar bij Jeremia dat ze hun huizen niet mochten betreden. En tak alasan dat ben kon de onder beheer voor kersten. Want de mas zit wan eco-resort toen der tijd. Zo. Maar sans nou een vreemd groepje. Die tak over de berg en dollars. Meer koningsverdrag naf dappe. Maar de sapsot familie de moren dappe berg en dal. Maar arki. Want ator is nou een moeilijk tori. Want meestal in het binnenland, toen ben ik over Brokopondo, dan sprak je al over de Saramacaniërs of Matuariërs, begreep je? Maar het is wel een heel vreemde groep die in het district Brokopondo woont, maar niet behoort tot de weggelopen slaven. Nou, een boomvreemd groep, dat ben je nog meegrap. Kersten met barrios. We arkisie, luister, hoor, begreep, kijk en Stanford. Naar zeggen voor meneer Kenneth Koningverdrag, dan mag geef aantak eigenlijk nog een enkele broeiadores, nog maar commodores. Want lek voor atori, voor agroletti etaki. En ik ben jerk batak eigenlijk agroletti, dat na voor beschermd is, maar ze een Libi in een traditioneel gebied dappen, in stamverband wonende, maar de mensen van Berg en dat zijn geen stam, maar een plantage. Dus dat eigenlijk, we jere tak dus maar worden uit dit gebied gezet, even look zo. Dus daarom meneer Kenneth Koningsverdrag. Doe een beroep notap Gralanti. Fulukatorip Chinsomora ernstig. Apernasi Berg en Dal. Ze hebben sta uit 2400 hectare. Dan kan het niet, het past niet en het hoort niet zo. Taktanga een woongemeenschapsrevi. Des mannen bij mag betreden. Waardoor hem geberekend taki. 10 jaar lang. De Osoko overhoekert. 10 jaar lang. Noas mannen giden bakru. 10 jaar lang. Noas mannen go check luku si en volvo voor alles aan Europa boendape. Dat want taki. You se onderneem. Let van meneer Kenneth Koningsverdrag geeft aan. You like exploitant dat nooit kan op succes if in de op goede voet aan de bak aan de sma in een omgeving dat je begrijpt zou een taxibedrijf zo. Maar noasma net tek apernasief wie dat nasa den berg en dollars etaki. Wij bennen en blijven benieuwd. Tapa dek.
En naar zeggen voor Ronnie Asabina, dan is het alleen maar rechtvaardig dat we de dagen gedenken. En dan heb ik het niet over de coming out day, want if we go here historie voor a coming out day, a coming out month, a hier pride month, zei mij op nou. Dat is het allemaal begonnen. Toen meneer Ronnie Asabina, zuiver, van de BEP, eigenlijk zou hebben gezegd dat homofilie een ziekte is. En als reactie daarop zijn toen alle Brokopols boys, alle den trange Bobby boy, hoe hebben over den oom Rachel, nanga den tante Erwin, go verzamelde schriften zijn zich gaan organiseren, wat nu is uitgegroeid sinds 2011 tot nu naar een hele Pride Month met zoveel mensen op de been. Zo. Maar meneer Ronnie Asabina heeft het hier niet over het herdenken van die dag, maar het herdenken van de Samakadaka. Dat was op 19 september 1762, de dag waarop er vrede werd gesloten met de Saramakaners door de toenmalige kolonisatoren. Zo. En op 10 oktober, 2 jaar eerder, in 1760 is er toen vrede gesloten met de Njuka-stam. Dus dat betekent dat dit today dat moro belangrijk, mora her pride walk, maar une Shinoang Samaka walk, une Shinoang Okanisi walk, ete zo fleurig. Oké, trouwens, de mannen dangen een regenboogvlag. Maar anyhow, je begrijpt wat ik bedoel. Zo. We arkiesie. Luister, hoor, begrijp, kijk en staan voor. Naar zeggen voor meneer Ronnie Asabina. De amang de breedte, dat eigenlijk nono de ukonso voor kan herdenken zulke zaken. Want zonder vrijheid geen gelijkheid. En if you denkt dat je kiest vrijheid gratis, je gaat ervoor moeten strijden. If you want something free, then you must be dumb. That's why it's called freedom. Anything that's gonna be free, you're gonna work hard for it. Nothing is free. Maar naar zeggen voor Ronnie Asabina. Dan asan nobung, tak na telkens, hoor je tak na boeskonderen, telkens. Wanneer je praat over bepaalde maatschappelijke problemen, dan naar zeggen voor Ronnie Asabina, dan lijkt het erop alsof je steeds praat over een bepaalde groep in de samenleving. Dit over familie, krakeling, tingelingeling. Ja, als ze komen en ze nemen je ding, Een occupatieprobleem. Dat geldt na telkens, je tak over Asem groepsma. Wanneer je praat over verhoogde criminaliteit, tienerzwangerschap, naar urbanisatie, dan naar telkens, lijkt het alsof je steeds over diezelfde groep praat. Nou zeggen voor Ronnie Asabina, dan moet het niet zo zijn dat na telkens, de mij verwijst komt met een groep dat hij, maar ik geberik hem taki. If uno no bigi mekus refri, if uno bigi aba lobby gus refi, want lobby naar vrijheid ego hand in hand. Was man ook al lobby you if ano vrij, was man ook al vrij if ano lobby you. Begrijp je? Zo, het werkt aan allebei de twee kanten. Zo. Maar, op het laatst, dan meneer Ronnie Asabina geef aan dat nono de binnen een regeertermijn is ete. Aptori fu agroleti oseti. En af dat mek de fetti. Dat is masaitana Davis buiten. Des masaita Shawnee Point, Mogadishu. En dan is madape in Sofia Metang. En dat mek you quite so. We alle des madati noka ap no een probleem moro. Tax mau kompoer def dengron. Want dat dengron leti ook to oseti anomie. Takasa dat nee, dat heb ik niet. Dat heb ik niet gezegd. Dat zegt meneer Ronnie Asabina van de BEP. Je lasertekening en Volvo. Tapadek. En de HVB, niet de honden van Bouta, de hulpjes van Brunswijk. Nee. Het gaat hier om de hervorming en vernieuwingsbeweging. Ik heb berekend taki. Hervorming en vernieuwingsbeweging. Bij een meeting tap een birthday voor meneer de Raymond Sapoen. Want ik heb berekend taki. Hij wilde het dit keer anders doen. Isabi soms als mensen jarig zijn, dan een biggie face. Isabi toch om een band lei. Even anders met aanhang erbij gevraagd en ongevraagd. Je weet wat ik bedoel toch zo. Maar meneer Sapoen wilde het dit keer anders doen. Op de verjaardag van Raymond Sapoen, 25 oktober, dan man besloot
besluit dat nee, maar op een jeugdcongres, omdat de jeugd van vandaag het volk zou moeten zijn van morgen. En dat is het ook. Dat heeft Beryl benadrukt. Want abeyere regelmatig voor de sma vindt dat Beryl, look hoe van you doen. Dat ja, in otro next en dat wel luister nog. Dat doe best dat ik in een kussen zou kijken of naar het plafond zou kijken om wat te bereiken. Die dames begrijpen wat ik bedoel toch? Zo, nee. Ze heeft het bereikt door juffie in de klas te zijn. Ook toe Janine, leg aan nadruk Nintapu dat de vrouwen werkelijk naar een bredere horizon moeten kijken. En de horizon niet moeten zoeken in een kussen of in een plafond. Als je begrijpt wat ik bedoel. En dat deze refi moest eis de plaats op in een maatschappij. Naar zeggen voor Ali Hussein, de ondernemer. Dat man tak liever een kleine baas dan een grote knecht. En attakje dat hij de man tappa dek is staffer. Liever een kleine baas dan een grote knecht. Want een kleine baas wordt eens een grote baas. Maar een grote knecht blijft een grote knecht. Sabi toch zo? Je leesaantekening en Volvo. Decologisch bekeken. En ook de bankiers maken zich druk. Want hij kwam uit de kas met een wet. En in een berekend dat kan een Pride Month, een coming out month, dus dat kwam uit de kas. Maar naar zeggen voor Amsat Abdul, fractieleider van de NDP. Daar moet we komen te wanen naar een wetswijziging. Want hij vindt die wet werkt toch niet. Dan laten we het weghalen. Want het werkt niet. Want mensen rijden door rood. Dus laten we liever gewoon die wet weghalen. Want toch rijden mensen door rood. Het werkt niet. Zo, we aardjes luister, hoor, begrijp, kijk en staan voor de bankiersvereniging. Wijst erop dat het schrappen van de strafbepaling uit de wet staatsschuld voor meer problemen zal zorgen. Want in geberekend takkie, if you no limit you schrijfie, if you no haar one lijn van tot en met hier en niet verder, dan tacklebox of ticket Juventus. Want je weet, iedereen heeft een eigen leningenplafond. Want is op dat regelmatig te eind van de maand, ik kom het te wanen, dan zie je vaak dat mensen die rekeningbonnen hebben. Wanneer ze gebeld worden, hoor je 5, 9, 7. Oké, zo. De mobiele abonnee door u opgeroepen wilt u niet betalen. Wilt u voorlopig niet bellen? Zo. Dat na de Juventus sa je eigen leningenplafond. Omdat de je met moro payman wat jij kan betalen. Dan ga je op den duur moeten dokken voor schuldeisers. En we weten allemaal hoe het soms afloopt in dit soort gevallen toch. De stress kon voertum zo. Dus daarom ik een bankiersvereniging. Kon voor waarschouw. Alla de ma in de politiek no. Tak de nom doe mee naar een wijziging show. Decologisch bekeken. En we beginnen melden alla den dekkelist. Dat binnenkort a tappa dek. Ik kom met een nieuwe versie. Want dat we dit tap TV en im ready voor Jeremia ete. Founing na nga oteng au begin. Magi alla den verschillende woonwijken zouden participeren. Na alla den dekkelist die ooit bij een decologisch bekeken trui na ready text. We you e contact uno via Facebook. Dat you de deel voor de live uitzendingen. Want dat na een bedoeling voor een decologisch bekeken. We gaan op een nieuw level. Tap TV. En dat im ready doe mee. Zo niet in een abisoy na je eigen decologisch bekeken t-shirt ete. Dan ga je gelijk bij ready text. En je haalt hem gelijk. Zo. Je leesaantekening en Volvo. Tappa dek. En agerslek ajugu dat pena Asiana na continental problematiek. Want baka die MR414 behara winti span komit André Mishikagba. Ja, de minister van Volksgezondheid. Geen Volksgezondheid van Sociale Zaken. Dat dem taxibedrijf over Atori voor een monitor die des mamuskisun zien dappen. Want in geberekend taki, die mensen zijn chagrijnig, want ze werken te hard en een loon dat vinden ze weinig zo. Naar zeggen voor MR414, Ronald Hoogaard van de CLO, dat man bezoek of bemiddel voor Finwan tussenweg. Maar de smart hebben de gekoef kafiseerd en had het werk neergelegd. Toen kwam er plotseling een vervanging, zodat hij, hey, you tampoede, zo, you ready voor schoon oma? Zo.
Dat is zo dat is krekkie. Want volgens mij de man leert Taiwan bigis malheur. Oi, arki zei gebeur nog zo. Dus hem gebreken taki. Naar zeggen voor MR 414. Meneer Ronald Hoogaard met de 414 stemmen. Dan man geeft aan in zijn hoedanigheid als CLO-voorzitter. Tak juist aan man keuren af dat er een afspraak al gescheduled was met minister André Misikaba. Tak de taxibedrijf Full Tank. En dan plotseling 6 uur 's morgens. Dan gewoon per appel aan mijn regomit demandape. Tak mensen bij Asiana. Arkija, Soedati. Hey, you ready for schoon oma? Je leest haar tekening en Volvo. Maar naar zeggen voor meneer Ronald Hoger. Dat via dialoog, via communicatie, dat wel atordis kan los op. Je leest haar tekening en Volvo. Decologisch bekeken. En Miss Grekkie. Wat ziet de krantenkoppen? Governor Van Trick. Goedkope dollars komen niet van de bank. Maar dan hoe dan? Dat waar komen ze van? Dan vraag je stel nou dat pa money de pa money de. Pa money bende was pa money bende. Want if de US dollar, de Obama, ik bedoel sorry, de Trump, die nu in omloop worden gebracht door 2 cambio's, als ze niet komen van de centrale bank van Suriname, dan rara, waar komen ze vandaan? Zo, de goedkope US dollars, die door tenminste 3 cambio's voor SRD 8 worden verkocht, naar zeggen voor Robert Van Trick, dan komen deze goedkope US dollars dus niet van de centrale bank van Suriname. Rara, waar komen ze dan vandaan? Want in gebreken taki, Robert Van Trick is momenteel in het buitenland, maar in gebreken taki, hij weet niet precies waar men plotseling zo vandaan is gekomen met al deze US dollars die bij deze 3 cambio's worden verkocht voor 8 SRD. Hij vermoedt dat de cambio's bij Spar, dat long time ago de bij Abisoina die goedkope dollars, maar verkochten het bewust duur om een schaarste te creëren. Dus daar hebben zij al hun dollars gespaard en gaan het nu verkopen goedkoop en mensen. Je leest haar tekening en Volvo. Wat is ze? Ben de adecoloog. Afgestudeerd van decologisch faculteit. Gespecialiseerd in die decologische wetenschap. Master in decologie. EGG gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig, gezellig gezegd, in uw eigen programma. Tapadek.